de meeste huwelijken die ik ken, ja, dat is toch meer een vorm van begeleid wonen. Ach, jongen toch. Ik vroeg me toen af van, nou, wie ben ik diep van binnen? Nou, echt heel veel kots. Heel veel kots. Ik heb beleidsimpulsen doorontwikkeld. Nee, ik was echt een transitieveranderaar, kwartiermaker was ik echt. Maar het beste idee vond ik dat in de ridderzaal iedereen de knop van Graham Norton krijgt. En dat als de koning dan iets zegt wat we niet snappen, dat je dan pats en dat die troon zo pats naar achter gaat, weet je dat? En toen ging het nog verder en toen ging het nog verder. En opeens voelde ik voor het eerst van mijn leven echt zo'n hele diepe spijt. Hele diepe spijt. Sorry dat er zoveel kots in zit, dames en heren. Ik probeer dat in de avondvullende voorstelling een beetje over de 90 minuten heen te smeren. Nou ja, het zou toch zomaar kunnen zijn dat hij er wel op aangestuurd heeft, maar dat die abortus bij mij gewoon niet gelukt is. En, dank jullie wel.